Yes, yeah, guys, it's been a long time, a very long time, but yeah, the Dope Palace is back. But yeah, today we have a very special guest. Now, in today, you can see I'm alone here, the host of the show. We are gonna have an interview with a very special person. But yeah, introducing a DJ, the Crossfader. So yeah, dude, bro. Now, welcome to the podcast, dude. Oh, As I yeah, like yeah, it, man. co-host, but yeah. Iba Oh, man say, man, introduce you for the people. nee, maar bro, ze allemaal wit. Ze zijn wit. Goes veden all the way from CPT, man, bro. Nog bijpraat, die reden van. Zo uitgewijn niet, man. Dat gaat nog van mijn commute. At alam moet. Zien Ay, wait, Ja, it's a die Alex, kala. it's a Alex, Ja, so het is sa Alex, ja. salin, Basta sa alin needs to niya, be sa si also Pins. so yeah, okay, na basta busy. Nee, nee. Magkagi, iba mo siya gevraagd, Lekker, man. lekker. When did you start with the DJing, bro? Like, where Ja, did it ja. all begin? Mooi boys, back in the days, man, bro. Ik cadeau nog, no? Op onze eerste computer, man. Hij was worried dat is een sowieso. Maar hij was een artist, man. Tigrik. Ito ba man nog lieben Kind niet of meer, for bro. me, but Ito okay. ba man nog bestaan, je ziet. Ik kan niet zijn muziek DJ. Maar het zit begon toen we nog 18, man. Zie je? Ik was nog een light itchy back in the days. No, 8 jaar geleden. Ja, maar toen was ik jou. Ik was jou, ik niet hoe te begon te toen ik met mij ding. Maar dat was zwaar van mij, man. Die reden van. Als zij commitments, maar als je twee beats like samen, dat die mensen zich ook in die light. Ah, so, Soos my eie broers en hulle het afgebreek. Hulle het nie my opgebou nie. Ek het my self bring nie wat ek is my man. that's so much siblings, bro. Relatable stuff in yeah. Maar ja, tel verder ook. Ja, my bro so. Toe kom ek waar ek na graad 6 kom. Waar ek my eerste mixie record. Maar nog nie 100%, ek kan maar sê so hit 20-30%. Toe laat ek okay, nou ek het nou die wat jou, toe laat ek aan een meisie luister. Yo, moet nou Sy eens... nah, ek kan net dit gelyk. Wat ek het dit nie nog gelyk nie, want ek het geweet wat is ook hier As daar. nog potential, het kapawa. Maar na hy sê dit wel like en hy het ook my lekker opgebou sien daar was iemand wat my geïnvesteer het na hy like Sê aan sy het my confidence. gemotiveer mos man like kyk ek kan aan wat sy doen dit klink so ek like dit maar sy kan nog beter doen Oh, Sê ek, motivate. nee, go Ja, dit, go I was dit. say nou die mense die is daar motivate. sê ek nee go dit ek het aan kom met raad 7 Maar wacht. okay moet ek Hey los bro, iets wat zo'n eindelijk nou, ik kan shout out tot hij. nee ek wil nie nog 'n naam noem nie man Nah, sê net shout out hij kan shout out to zien. you if you know your arm bro Sy weet sy ja. sê hulle sê ja wie so die bad nee go dit Ja. Ja, kom met dat 7 my bro. Toen ben ik als veel bij ons mini-matriek. Hij was een eerste straat, afterparty dingie. Waar is aan school gegaan? Na, wist er aan, was het dan mee bro. Ja. O, zit was ja, dan het zich al. Die school het het was al, onze weet mas. Moslim school. Maar zo. Lijkt je nog mensen goed in dansen en zo niet. Van hulle weet, daar moet ietsie bij is wat jou ietsie wou maak, sien je. Maar nee, toen is die eerste party, wij kan niet after party zien. Gaan we naar shit zien wanneer we zo laat komen. Was dan eerste straat, sien je. Wat ik het tegen gaan niet, man. Die dan ik het om mezelf, zei jij. Ze gaat stront aanvangen, hoor. Ze gaat een beetje overkie als. So, nou, hoe dat mensen heeft gemaakt. Dus, Nee, als allemaal nog gewacht om te lezen, hoe dat plan aan het geweest. final exams het me nog kwijt. Was voor die exams nog. Shit, die mensen aan mijn het maar typen erop en Bluetooth die mensen. En hij had dat ik nog eens record, wat Maar de ik andere record is mensen nou niet. niet. Toen luisterde die mensen nog aan de coach. Ja, maar hij is wordt begonnen. Zeker maar Skief en krom begonnen, maar Nino ik en was sick. zulke goed. Ja, maar bro, wat zijn nog? Wat wil ze weten? Bro, Oh ja, kom het lijken. Toen ik had 8 kon, ik was nou wel. Ga los nou man, zie je. En ik het mezelf gezien, nou, nergens kon die dan niet. zo heb ik je Ik geretire. het retire voor hele jaar mee, bro. Alles nog eens begonnen, die wat ja. Yo, hij is aan persoon die de game staat, maar toen los ik. Zie je. Ja, toen kom ik, oké, we zaten 8 en los ik. Kom het dan gaan 9, toen kom ik aan 1 bro. Hij moest Oh, maar, hij moet, ja. hij is met maar wat die bootlegs, maar die, dat is Rikkelen, Reed Zijden en zie je. Hij had het ook al Reed Zijden, net uit de Reed Zijden zijn naam betjes.
Toen begon te bouwen, hey man, kijk eens, maak een YouTube-channel, man. Was in ons daar het ook al was die op die phone, bro. Ik en nou nog die phone, shout out to die phone. Ja, hoeveel? Nah, jy het al die Zesde phone jaar van. mee, bro. Sure. Shout out to die phone. Was daar het ook was die zijn. We begonnen eerst YouTube. Ik en nou nog een YouTube-channel, bro. Oh, so leer maar op die phone. Alleen, Yo, alles, oh, wait, as die phone iets gaat werken. als alles lust nu. Maar ja, Ja, maar als die real mijn ding wat gebeurt, dit gebeurt liggen. Toen maak ik een man als eerste, ik zei was ook je 100. Dan kan maar zeggen, zo 80%. bro, los hy percent is Nee, sweet, ja, dat is ja. Om te denken waar ik nou is niks leven, het klinkt niet aan mij goed. Er is nog een paar uiters wat alle gaat fans worden. bro. Zolang ze nog recognition krijgen, zien ze van mensen. As ja. Goede loop En die views. mensen raken mal als ik me goed steen. Dus hij eerste, ik zie nou zo, ik heb een keer al Laura op iets nou. Hoe ik moest nou die dan begon te zien. Toen zie ik een paar van die eerste mixes. Al een paar details en zien ze zo. Ja, maar toch, hij is zo veel begonnen daar. Ik zit dan nou die dag en denk ik zeg joh, van 15 views aan mijn blog. Nou mijn comics zet ik 3 maanden terug. 350 views mijn blog. Cool. Zie je Van nou? 15, 21 views aan mijn blog. Zo had dus nou die hele loon nou van. Ik hoor zo alles wat gebeuren. Laat iets man alles man. Laat iets man alles guys man. Maar ja, ik zie die man het van een paar dagen geleden iets nog als eerste mix erop. En kijk, ik wil nog zeggen, timing is kwaai, is op je vrijdag. Oké, op je maandag is je maar aan de doen. Ja, is waarom? Hij was zo'n dag mee bro. Van ik het ben like ik vond het zo nice. Wat ze Zo'n nog dag. bisa geweest, zo. Dit dat dan maar net daar zo gelegen. Ja, ik heb dat dan niet vrijdag aangemaakt. Zo, maar. Die plannen was het om mij naar Kishara te vinden. Dat die mensen ook alle eerste, wat die hele eerste weekend zo man. Maar toen check ik naar zondag als een rechte tijd te reden van. Zo, holy damn. Even als hij dan gaat lezen, hij de scripts en dat komt niet. Dan gaat hij wel music aan. Het is related to music, but ja man, eerste gaat maar zo. Zij moet party in die zin. Zo. Maar onthoud van haar man, wat doet dus. Alweer. Maar ja, hij wil verstaan, maar. Alweer, hij is niet even Michael Bazzetti, but dat is alright. Maar ja. Aangezien ik hem ik zomaar maken. Maar kijk, ja, als we naar die mix na, als we naar de latest mix wat er doop, wat de eerste mix. Nou, ik zie als upcoming mix. Wanneer is hij? Ik nog niet die datum. maar 17 dagen, ba. Oh, zo, hij is nou zo in de van de maandse kanten. Hij kan dat, ja. Oké, maar die naam is wat mij vangt, man. Poepa. Pool party, dude. Ons gaat dat weer een vinteren. Nee. Hij is Wat kom. zijn nou precies de remembrance van die samba? Nee. Wat? Misschien gaat ik die timing extend, man. Ja, maar is eerst oké. Zij maken het niet zo excited, man. Gaat ik het extend. Zo zei Ian, Zomaar tot december toe. ik ga weg, like, oké, je like schedule, man. Oké, ga nou hij inbrengen van, ze heeft mij excited gemaakt van Ian ding, dude. Wat is hij? Maar ja, zo gewoon vast aan, man. Ik ben excited, man. Van Ian ding wat is al gedroppen met de cancel, ze net hij zo. Hier, lieve jaar, voor niet weer zo kan te Het is de denken. mix. Nou, ga nou Was een zien. song nou, ja. Ach, mijn kala. Maar ja, zien ze eigenlijk zo wat ons gespeeld. Nou, aan die begin dan zien ze. Ja, tell me why I'm waiting. Nou, ik moet zeggen, zo is warm door. Bij mensen hebben die huis zien ze. Speel ook uit dan. Dan nou zo. Dan is dus ik op alam mo na weet waar gaat ze nog songs nog maken. Nou ja, ga nog kom. Maar waar nou man, zien ze van hij. Ik denk zijn net twee. Nou niet al twee songs erop in, maar en die songs twee of drie zien ze. Ja, is twee, ja. Na de reden kom ik niet meer like songs maken, man. Dus omdat hij zou weer een beetje waste of time, man. Zien de reden van, voor mij vat het klaar 3-4 dagen om een song te schrijven. Als sukkel het nog van mij om het op je beat te. De reden van, soms dan schrijf ik het dan op iBeat. Nou, ako meet ik aan een beat, Wat dan klonk nog het beter beter op dan, iBeat. zo. Ja, zien ze. Hij zo kom ik,
oh ja, zo een paar songs dat ik geschreven heb. Mockingbird remix, ik weet nog nooit hij dan kon maken. Maar het gaat komen. Het gaat komen. Laat ze maar fietsen op mijn weg. Ja. Maar ja, ik wil gevraagd. Oh ja, je zei dan. Ja, ik denk dat zijn naam was Momentum geweest of zoiets. Hij denkt, hij zie. Bro, Hij denkt niet. nah. Ik zie dan, ik weet, Ja, er was ja een mixie op YouTube. Er was ja een mixie. Toen denk ik als een song misschien Het nog. was een song. Maar het zei, ik wacht aan voor die dag toe het erop. Hij Ik denkt, ga kijk, kijken. Zie ik er eens weer van iets in de labo. hij denkt het erop. Zien we. Want het er is laat mijn kopje ja, af die dan. Allemaal gaat dan het lopen. En ik heb gewit, Jan van Oos, Jan van Jelle. Gaat dan mij gevraagd waar hij dan. En zij heeft me gevraagd. Hij was je kan niks dag. En ze mijn boodschap stil wat. Ik was HBO is. De eerste tweede. Ja, ik denk was opnieuw, ja. Vraag ze mij waar hij zong. En toen zei ik, ja, ken zo. Dude. Maar ja, Voor mij heeft het ook een lekkere klankje, man. Zien we. Beetje of kie. Zeg ik naar relax. maar net die naam, Momentum, dude. When iemand dat, en dan zit allemaal zijn aan de zo'n gewoon zo. Maar je spreekt daar, maar oké. En ja, zien zij tell me one waiting. Dat is al een lang tijd aan al zo. Music video bro, je zijn nog een plan aan. Ja, is met wat is. Zij. Je kan ze maar weer ook aan laten fietsen met mijn music video. Zij kan het daar is. Voor die is. Zien we. En kijk hier, ons gaan nu nog iets nog zeggen van die song en dan. Is ja. Als je wel gaat kijken, Gaat ook streamen. die mensen zien nou, de crossfire, je zal daar krijgen. Of wat is dat aan het Dan doen? zal het krijgen. Ook de crossfire, zal het link in de description. Zal het linken, ja. Ja. Maar ja, Scrum. oké, dus die laatste dan wat ik nou wil vragen, zien ze Zo. weer terug naar die, scham mijn kind zo man. Oh. Terug naar die DJ toe, zien ze, we zullen nog van een poolparty, maar als weet je of hij dan gaat dorp. Maar nou dan, ja, dan is ook veel weer zien ze, zo ik wil nog weten waar die next mix, wat ze nog gaan maken. Wanneer kan ze misschien nog die expect, zien ze, en als hij nog een fiets is op hij mixes, Ja, als je fietsen aan de bureau van de Rabouw. of zo Nog zo klaar zijn komt naam van. noemen zien. Of ik kan zijn naam noemen, net lekker voor die mensen, maar ik kan hier. Oh, maar dit zo. Deze Kiano is een weer, ik kan niet van zelfs op TikTok. Mijn man, is koud. Hij mixt erop, Luca, nou vrijdag. Hij kost hem af, hier warm. Strijd dit erop en Zo, oké, iets Kiana, als op je niks mix, zo ja guys, we zijn op je uitkijk. En ja, ik denk hij is allemaal voor die schedule vandaag zien ze. Moet zeggen, dat is Engels daar hier zo. Of je op het zin altijd, alles zijn altijd die. Van dit laat ze een beetje van stay big van zien ze. Ja, laat ik maar die mijn character is vandaag. Maar ja guys, ga jullie niks keer zien. En sorry als je bij Engels gepraat hebt, was weer dat Engelse viewers. Maar ja, niks keer. Als jullie misschien met een normal podcast episode na. En dan gaan we kijken. Misschien het zin om nog iets zien. It's been a long time. Of zo, man. Maar ja, als jullie was nou wel een nog hoe kijk je, was die nou weer? Podcast. Ja, die podcast. Interviewtje. Interview met iemand zien ze wat misschien een famous is in de community of iets. Maar je was niet zien in de comments. En ja, we zien jullie next keer. Peace. Tell me why I'm